Hey, hoi. En wat leuk dat je hem was, jongen. Nee, op paard. Hier ben we eindigen. Ile de Ré. Het eiland waar we in eerste instantie net welkom binnen. Weet je hem nog? We gaan zo weer verder, maar eerst even een dankjewel voor alle nieuwe volgers. Leuk dat jij me was, jongen. En hou hem vast, want we gaan op paard. Ja, verhaaltje. Het is een prachtig campingplakje. Mijn camping. En dan moesten we lid worden of zo van een Franse organisatie. En dan mochten we hier dus staan. Maar mooi plakje het zag. Komen het wel van die Franse vrouwen die in huis staan. No, en een protte Frans. Maar in ieder geval, no accepted hier in ieder geval. Hoe dan ook, lang vooral kwart. Die maak je wel bij. Dus, niet dacht dat we plak in, maar mooi no. Nou. Ja, net welkom dus. Nou, ga je hem dat nog net zien, dan de vorige vlog heen weer waarom. We gaan in ieder geval dit plakje weer doen. En hier zetten we ons vakantie maar voort. Riem vast en houd je hem vast, want dan gaan we weer op paard. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je bent joggen. Ja, Ile de Ré, daar hebben we. Een prachtig skiereiland. Verboen maar deze prachtige bergen. De goejoed gaan we de hele tijd te fietsen. De vorige keer ben ik al even kwart te fietsen west en had je hem die mooie ruïnes zien letten. Ile de Ré, een eiland dat sinds 1988 van het verste loon te bereiken is via de lange tolbregen. De bregen die is gebouwd dus in 1988 en is 2,6 kilometer lang. Dus ze waren in 20 maanden gebouwd. Het eiland had een lengte van ongeveer 26 kilometer en de breedte die varieert tussen de 20 meter en de 5 kilometer. Typisch voor het eiland zijn de witte huisjes met de groene houten loeken en daken met oranje dakpannen. En de nog steeds ambachtelijke soortwenning. Het is sneeuwen 10 augustus. En we zullen het eiland wat beter bezien. We gaan de hele dag wat te fietsen. Goedemorgen. De zon zit hier weer heen aan de hemel. Krijg even maximaal profiteer. Want je hebt nu kist water innemen. En dan weer krijg ik een Fransman die met die grote camper daar. Die had alleen zijn wc's kunnen maken met 3 euro water. Nou, dat gaat me een beetje over de griezen. Het feit is namelijk dat er een kwartier water heeft. Dus ik kies een kwartier lang die kraan hier in het doen. Nou, je had een 2 minuten brood. En die andere 30 minuten die had ik nog maar brood. Dus het watertankje weer redelijk vol. En dan gaat het net om die 3 euro, maar die ga je, met die Fransen hebben we een akkefietje gewoon natuurlijk. Hè. Ja, hier net op dit plak, maar wel op de andere plak nou. En ze zullen nog letten dat we hier zijn. Nou, we gaan te fietsen. Maar hoe dom kun je wijzen? Ik via mijn vlogcamera, dus alle beelden met mij de iPhone opname worden. Kingelijke goed, ja, want die filmt ik heel mooi. Maar ja, dan komen er ook een protte foto's tussen. Dus bij deze, eerst maar even wat foto's. Dit is mijn petje voor de scène. Dus wat wil je? Decathlon.
Ja, zie je dat ze het oprijdt? Ja, zijn een slager eigenlijk. Verdorie, wat is mogelijk? Hè? Exactement. Hoi, C'est parfait. waar zit die fiets geweest? Ja, Ah, een prullenbak, hè? oh, daar bij de benzinepomp laatst. Het is vanzelfs net een heel groot eiland, maar ik is hier op een fiets wel een hele dag vermijd zien, met al die fietspaden hier. Het zelfwonen soort wordt op zulke soort plakjes onder dik verkocht. Heel leuk. Even een hapje. Nou, een hapje? Dit wie voortgenomen van heel weeshuis. Prachtig mooi plakje, maar natuurlijk weer helemaal volbouwd met kraampjes. Maar weer op het einde, dus de vuurtoren. De vuurtoer. Volg deze weg 90 meter. Oh ja, en we hadden de routeplan er nog. Hè? Het eiland is ook gerieselijk toeristisch. Ja, ik je wonder dus dat het dan zo druk is. Ondanks de drukte heel goed te doen, ja trouwens. Uw fietstocht zit er zo wat op. Even bij de kustdel. En dan ben we weer bij uw knauwske. Gelukkig maar, want er stipt me nog een klusje te wachten.
Sneeuw, dus klusjesdag. Het is bloedheet hier. Dan valt je band trouwens ook uit, hè, want we gaan natuurlijk de veglijn is dit op de auto. Maar ik kan een klusje. Want van de douche door, hier zit 12 van die begeleiders aan. En die in er al. Dus die moeten we even om. Dan kun je er net onder drukken, want dan komt ze net onder. Dus de door moet even los eruit. Nou, ik had er niks te doen, dus het is wel warm. Hè? Maar goed, klusje. Het spel maar ik weer helemaal. Dus schroefjes maar even losdraaien. En dan deze en die. En dan kan in ieder geval de door er even uit. Nou, zo volle werk weer, hè. De door is los. Dus dat is een kwestie van tussen de warm heen. Hè. Maar ik is de hicht ik nog meer instellen. Zo. Ik hem voor een fine-tunen. Nou, hier hing het weer. En hij sleept mooi over de grond. Kwestie van weer ronddraaien en dan zit er weer. Klusje geklaard. We gingen het weten kennen, het is druk op het eiland en we gaan net reserveerd, maar we komen uit bij een tapas restaurant. Je moet eerst de kaart even bestuderen. Snappen er niks van. Nee, we maken tapas, hè, maar ze zullen mij wel een beetje snappen hoe het gaat. We gaan in ieder geval de wien hebben al, dus dat is het begin. Hè, dat. En Dieter die had al een keuze maken. Dat betekent dat het in ieder geval iets meer meat worshipper wordt. Dat we in ieder geval een stukje vlees krijgen. Nog hebben we trouwens in Frankrijk wat vlees hoor en dat weer wel heel. Ja, dat is heel meatig. Hey, deze neem ik vooral aan, die salmon. Die neem ik vooral aan als kaart. Oh. Nou. Dat is ook wel. Als er op tafel staat dan zullen we eerst maar even zo. Ja, zo door. Ja, die kan hoor. Nou, je gaat lekker eten. Weet je, tapas. De zonsondergang gaan we wel mist. Maar waarop naar het camperplakje en dat is daar ergens. Nou, dit wordt een romantische wandeling. Denk ik wel. Ja, ik denk het ook.
dat hebben we overleefd. Het is de Oeredijs, beginnen bregen we roer. We hebben een beetje een rare start gewoon op dit eiland, maar wat hebben we hier mooie dagen. Ja, vond je hem dit ook weer een leuke vlog? Dan door dat toempje weer omheen gaan. Weer even naar beneden zet het beltje, jongen. Dan krijgen we een recensie dat er weer een nieuwe vlog online is. Nou, wij gaan weer verder. En hier even een sneak preview van wat je in de volgende vlog verwachten kan. We zijn bijvoorbeeld bij de heetste duin van Europa. Heb je enig idee? En dat moet dan de heetste duin zijn, toch? Weet je waar het is? Zet het er dan even onder in de reacties. Niet dat ik denk dat het een murmeltier is, maar het is gewoon raar. Nee, dat is een raad van dikke net. Ja, weet je. Fred hij op Jan. Vannacht lekker warm was, juist zo'n gulleun hitte die. Nou, Joert is wel een heel oor verhaal. Hè? Het is skier, het waait. En nou ja, het is nou een gratis 23, denk ik. Het rijnt. Ja, en ook dat gebeurt op vakantie. Rijn. Nou, je ziet het al hier in de volgende vlog. Tot de volgende keer, want dan ben we weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad,